Natuurmonumenten wil op Longwoord de slotplaats in Bakkeveen dit hier de klam lezen op activiteiten van bijen. Dat waait ook duidelijk op de jaarlijkse eerpring van een nij natuur hier op de slotplaats. De Aronieren het Natuurmonumenten een soort werk verzet in de bosk om het toegankelijker te maken voor het publiek. Het is echt puur bos en dat is voor de band natuurlijk wel heel mooi. En ze maken steeds meer hier in deze bos. Ze hoeven niet meer alleen nog op de bospaden te bloeien, maar ze maken gewoon in de bos zelf rennen nou. En van die vrijheid willen de boswachters nou een broek maken om bijen de natuur in te nemen. Daar gaan we vooral dit jaar toch echt eens even heel serieus naar kijken. Hoe we kinderen hier toch echt wel meer een plek kunnen geven door een leuke kinderexcursie-route. Een oer natuurlijk als goed voorbeeld. En dat soort dingen. Hebben we een pissebed gevonden, jongens? Een pissebed. Pak een pissebed? Ja, maar Die ik zit denk er ook bij. Maar als je dat wat zit misschien optilt, wel- Ja, als je dat hier zit- wat optilt, dan misschien zit er wel wat. Hier, kijk eens wat ik hier vind. Eén heuse kleine beestje. Ja. Zo, die heb ik volgens mij wel eens bij mijn hemd ingehad.